Hatse. Welkom en nog eens welkom bij In de Buurt bij de nieuwe videoserie hier op Zandstraat TV. En in deze nieuwe videoserie gaan wij jullie de leukste attractieparken en bezienswaardigheden laten zien bij de vakantieparken die wij gaan bezoeken. Vandaag is Zwemfun Joura aan de beurt, dus trek je zwembroek aan, want wij gaan zwemmen. We beginnen bij het golfslagbad, zoals gebruikelijk. Het is een golfslagbad en een 25 meter bad in één, dat is wel bijzonder. Oh, kijk eens, zelfs een stroomversnelling. Oh, met blauwe verlichting ook nog eens. Ja, dit is wel echt pret hoor. Ga ervoor. Ga je ook naar de glijbaan voor. Ze hebben hier 3 glijbanen. Gewoon een Black Hole glijbaan. Ze hebben hier een brede glijbaan. En ze hebben hier ook een wildwaterbaan. Hoi, een Black Hole glijbaan. En een rappen. Hoppa! Hatse! Watervalletje. Maar de thematisering is uitstekend, moet ik zeggen. Hoppa! We hebben nog grot. We hebben weer keuze van links of rechts. We gaan deze kant. Hop. Hatse. Dat was dus Zwemfun Joura voor vandaag. We kwamen ook 3 kijkers tegen bij het verlaten van het bad. Leuk dat jullie me eventjes aan hebben gesproken. Ik hoop dat jullie ook weer genoten hebben van deze video. Vergeet uiteraard niet te abonneren. Dat kun je doen door op de knop te drukken onder mij. En voor degenen die op de telefoon kijken, heb ik in de beschrijving ook een speciale link gezet. Bedankt voor het kijken. Tot ziens en tot de volgende video.